Goedemorgen gemeente, hartelijk welkom in deze dienst. Ook zij die met ons verbonden zijn via de livestream. De bloemen uit de kerk die gaan als felicitatie naar dominee Tietje Hipma. Zij vierde afgelopen week haar verjaardag. De diaconiecollecte die is bestemd voor het Werelddiaconaat Bangladesh. Kansen creëren voor jongeren. De tweede collecte is bestemd voor de kerk. Onze organist is vandaag Ernst Walstra. Lector is Evert Bruinsma. En onze voorganger is dominee van Zessen uit Achelen. Ons intochtslied is Psalm 24, de versen 1 en 5. En we zingen dit indien mogelijk staan. En dan wensen we u een gezegende dienst. Wij mogen uitspreken dat onze hulp is in de naam van de Heer, die hemel en aarde gemaakt heeft en niet loslaat het werk dat zijn hand begon. Genade en vrede van God, onze Vader, van onze Heer Jezus Christus, door de Heilige Geest. Amen. Mag gaan zitten. Wij mogen met elkaar bidden tot God. Laten we samen bidden. Heer onze God, wij bidden u. Heer, wilt u aanwezig zijn en wij bidden u dat wij u horen mogen. Met hart en ziel, wek uw kracht en kom ons bevrijden. Word ons gegeven, God in ons midden, toekomst van vrede. Wees hier aanwezig, uw wil geschieden, uw koninkrijk komen. Heer, wij bidden u, dat wij niet leven gevangen in leegte, dat wij niet vallen terug in het stof, dat wij u horen, dat wij u leven, mensen voor mensen, alles voor allen. Heer, wij bidden u dat wij volbrengen uw woord,
onze vrede. Wek uw kracht en kom ons bevrijden. Heer, dit bidden wij u in Jezus' naam. Amen. Wij zingen Psalm 27, vers 1 en vers 7. Vers 1 en vers 7. Ik lees de leefregel uit het nieuwe liedboek en dat is lied 119b en dat is gebaseerd op die hele lange psalm 119. Ik lees lied 119b. Een lamp voor mijn voet is uw woord. Een lamp voor mijn voet is uw woord. Een helder licht op mijn pad. Gij zijt lofwaardig, Heer. Leer mij uw beschikkingen kennen. Wat gij hebt beschikt is mij welkom. Uw woorden vergeet ik nooit. Geef mij begrip om uw wet na te leven. Om hem te volgen met heel mijn hart. Leid mij langs de paden van uw geboden. Daar vind ik mijn vreugde in. En dan zingen wij lied 283, vers 1 tot 1, 2 en 5. 1, 2 en 5.
mogen samen bidden om verlichting met de Heilige Geest. Laten wij samen bidden. Heer onze God, wij bidden u. Roep onze namen, dat wij u horen. Dat wij u ademen, dat wij u leven. Heer, wij bidden u. Laat uw woord spreken op de adem van uw geest. Kom, geest van God, maak onze harten open, dat Christus bij ons woning vindt. In Jezus' naam. Amen. Dan zingen wij lied 117a. En dit lied is gebaseerd op Psalm 117. En Psalm 117 is de kortste psalm uit de Bijbel. Dus wij zingen lied 117a, vers 1 en vers 2. Vers 1 en 2. Hoort dan nu het woord van de Heer uit Johannes 4, vers 5 tot en met 14. Zo kwam hij bij de Samaritaanse stad Sichar, dicht bij het stuk grond dat Jacob aan zijn zoon Jozef gegeven had, waar de Jacobsbron is. Jezus was vermoeid van de reis en ging bij de bron zitten. Het was rond middaguur. Toen kwam er een Samaritaanse vrouw water putten. Jezus zei tegen haar: geef mij wat te drinken. Zijn leerlingen waren namelijk naar de stad gegaan om te eten te kopen. De vrouw antwoordde: hoe kunt u als Jood mij om drinken vragen? Ik ben immers een Samaritaanse. Joden gaan namelijk niet met Samaritanen om. Jezus zei tegen haar: als u wist wat God wil geven en wie het is die u om water vraagt,
zou u hem om hem vragen en dan zal hij u levend water geven. Maar Heer, zei de vrouw, u hebt geen emmer en de put is diep. Waar wilt u dan levend water vandaan halen? U kunt toch niet meer dan Jacob, onze voorvader? Hij heeft ons die put gegeven en zelfs er nog uit gedronken, en ook zijn zonen en zijn vee. Jezus antwoordde, ieder die dit water drinkt, zal weer dorst krijgen. Maar wie het water drinkt dat ik hem geef, zal nooit meer dorst krijgen. Het water dat ik geef, zal in hem een bron worden, waaruit water opwelt dat eeuwig leven geeft. We zingen lied 536, vers 1, 2, 3 en 4. van de Heer uit Exodus 16,
vers 11 tot en met 18. De Heer zei tegen Mozes: ik heb gehoord hoe de Israëlieten zich beklagen. Zeg tegen hen: wanneer de avond valt, zullen jullie vlees eten en morgenochtend brood in overvloed. Dan zullen jullie inzien dat ik, de Heer, jullie God ben. Diezelfde avond kwamen er grote zwermen kwartels aangevlogen, die in het kamp neerstreken. En de volgende morgen lag er overal rond het kamp dauw. Toen de dauw opgetrokken was, bleek de woestijn bedekt met een fijn schilferachtig laagje, alsof er rijp op de aarde lag. Wat is dat? Vroegen de Israëlieten elkaar toen ze het zagen. Ze begrepen niet wat het was. Mozes zei tegen hen: dit is het brood dat de Heer u te eten geeft. De Heer heeft bepaald dat ieder ervan kan verzamelen wat hij nodig heeft. Iedereen mag er 1 omer van nemen voor elke persoon die bij hem in de tent woont. De Israëlieten deden dat. De een verzamelde veel, de ander weinig. Toen ze het namaten, hadden zij die veel verzameld hadden niet meer dan 1 omer. En zij die weinig verzameld hadden niet minder. Terwijl toch iedereen zoveel had genomen als hij nodig had. We zingen lied 806, vers 1, 2 en 3. Gemeente van onze Heer Jezus Christus. De eerste lezing die wij zojuist hoorden ging over de Samaritaanse vrouw. Dus Jezus vraagt de Samaritaanse vrouw om water. Als hij bij de put aan het uitrusten is. De Samaritaanse vrouw begrijpt eerst niet wat Jezus bedoelt. En dit horen we ook geregeld bij de leerlingen van Jezus. Als Jezus hen iets vertelt. Eerst begrijpen ze de woorden niet van Jezus. En later, dan legt Jezus het uit.
En dan worden hun ogen en hun oren geopend. En zo is het ook met de Samaritaanse vrouw. Jezus zegt, als je het water drinkt dat ik je geef, krijg je nooit meer dorst. Met dit water bedoelt Jezus wat hij namens God aan de mensen wil geven, ook aan ons. Een nieuw, eeuwig leven. Water stroomt letterlijk door de leidingen van een huis. Als we kijken naar het huis van vertrouwen, zitten leidingen altijd in een huis. Dat past bij het huis. En de leidingen in het huis van vertrouwen en in ons huis, zouden we ook kunnen zeggen, letterlijk waar water doorstroomt en figuurlijk, symboliseren de leidingen van een huis het gebed en de bezinning. Wat juist ook in deze 40 dagen tijd zo goed past. Een tijd van inkeer en bezinning en gebed. De leerlingen vragen aan Jezus, Heer, leer ons bidden. En wij zouden eigenlijk verwachten dat de leerlingen die altijd bij Jezus zijn, dat wel zouden weten. Maar zij zeggen, Heer, leer ons bidden. En Jezus leerde hen lang geleden het Onze Vader. En daarmee hebben wij het ook geleerd. Ook wij hebben het Onze Vader geleerd. Woorden die letterlijk ook in de Bijbel staan. Onze Vader die in de hemel zijt. Woorden van inkeer en bezinning. We zijn nu alweer op de 5e zondag van de 40 dagen tijd. We zijn al bijna bij Pasen. Nog even. 40 dagen, eigenlijk best een lange tocht vanaf Aswoensdag. En dan 40 dagen erbij opgeteld, dan komen we bij Pasen uit. Maar de zondagen worden niet meegerekend, want de zondag is de opstandingsdag van de Heer. Dus als we dan al die dagen rekenen, behalve de zondagen, dan komen we precies vanaf Aswoensdag op 40 dagen uit. Het Bijbelverhaal dat we hoorden daarna, het tweede Bijbelverhaal, over het manna uit de hemel, het brood uit de hemel, eindigt met de zin dat het volk Israël 40 jaar manna uit de hemel kreeg, in de woestijn. Want al die 40 jaar dat het volk Israël in de woestijn vertoefde, krijgen ze elke dag manna, brood, letterlijk uit de hemel. Behalve op de Sabbat. Want op de dag ervoor mogen ze voor 2 dagen manna verzamelen. Precies wat iedereen, zoveel als iedereen nodig heeft. Want op de Sabbat, dan kunnen ze dat eten, dan is het niet bedorven. En dan hoeven ze op de Sabbat zelf niet manna te rapen. Mensen die dat wel doen, die ontdekken dat het dan bedorven is. Dus God heeft ervoor gezorgd dat ze op de Sabbat geen manna, geen brood van de grond, manna hoeven te rapen. En zo wordt de bede uit het Onze Vader dan ook al vervuld. Geef ons heden ons dagelijks brood. Het getal 40 komt heel veel voor in de Bijbel. Vandaar ook dat wij zeggen, wij leven nu in de 40 dagen tijd. Wat eerst de lijdenstijd heette, dat is eigenlijk hetzelfde. De lijdenstijd had officieel 7 weken en de 40 dagen tijd 6 weken. Maar eigenlijk komt het natuurlijk op hetzelfde neer, een tijd van inkeer en bezinning en gebed. 40 jaar liep het volk Israël door de woestijn. Ze reisden per voet. In de tijd van de Bijbel ook per kameel, per ezel of per paard. En het duurde vele weken om ergens te komen. Abraham en Lot waren ook in de woestijn als nomaden en trokken daar rond om hun schapen te eten te geven. Voortdurend trokken ze weer naar een andere plek, want anders was er niet voldoende eten voor hun vee. Tegenwoordig is het allemaal heel anders. Natuurlijk wandelen wij nog wel en ook kamelen worden nog gebruikt in andere landen.
ezels en natuurlijk paarden ook in ons land. Maar tegenwoordig is het allemaal natuurlijk een stuk makkelijker geworden. Wij zijn in no time in een ver ander land, per vliegtuig bijvoorbeeld. Jezus zond 72 leerlingen uit. En dat lezen we in het Lucas-evangelie. En de leerlingen moeten het hebben van de gastvrijheid van de mensen, die ze tegenkomen onderweg. In die tijd was dat heel gebruikelijk. En ook nog steeds in bepaalde landen, in die landen, zonder ook maar iets of bijna niets, gaan zij op pad. Veel mogen ze niet meenemen van Jezus. Want alles wat ze te veel meenemen is ballast. En dat is zwaar voor onderweg, letterlijk en figuurlijk. Als wij op reis gaan, zijn onze tassen vaak vol en zwaar. Meestal nemen we te veel mee. En dat doen we niet alleen als we op onze reis door het leven gaan. Als we op reis gaan, letterlijk, maar ook als we kijken naar onze reis door het leven. Alle dagen. En vaak zeulen we van alles en nog wat mee achter ons aan. In die denkbeeldige koffer van ons, die vaak te zwaar is. En het lopen er niet gemakkelijker op. We nemen vaak allemaal zorgen mee en verdriet en pijn. En vaak ook angst om ziek te worden. Angst voor de toekomst in ons eigen leven misschien. Of de toekomst van de wereld waar wij ons zorgen over maken. En ook in de tijd van de Bijbel waren de mensen eigenlijk precies als wij zijn. En daarom zegt Jezus, neem geen overbodige ballast mee voor onderweg. Want de ballast is te zwaar om te dragen. Kom tot mij, allen die vermoeid zijn en belast. Vrees niet, wees niet bang, maar vertrouw op mij. En dan komen we weer bij het huis van vertrouwen. Dat we daar zien met de leidingen waar wat symbool staat voor het gebed en de inkeer in deze 40 dagen tijd. Kom tot mij allen die vermoeid zijn en belast. Vrees niet, vertrouw op mij. Ga op weg, zonder zware koffer. Soms kunnen wij 's nachts wakker liggen, we kunnen niet slapen, we piekeren misschien, we tobben. En ook de schrijver van die hele lange psalm 119 lag 's nachts wakker. En die superlange psalm eindigt met de woorden van de psalmist, de schrijver. Ik dwaal rond als een verloren schaap. Zoek uw knecht, want uw geboden vergeet ik niet. De hele psalm gaat over de wet van God, maar niet concreet wat de wet is. Blijkbaar neemt de schrijver van de psalm aan dat wij dat wel weten. God liefhebben en je naaste als jezelf. Soms zijn wij ook de weg kwijt. Net zoals de schrijver van Psalm 119, wat hij op het einde van de psalm zegt. Waar heb ik mijn auto neergezet? Op welk perron moet ik zijn met de trein? Misschien verdwaald in de stad of in het bos. In de tijd van de Bijbel wist men feilloos hoe men in de woestijn, of het nou licht was of donker, wisten de mensen feilloos hoe ze op een andere plek de weg moesten vinden. Omdat ze dicht bij de natuur leefden, veel dichter eigenlijk dan wij. En tegenwoordig hebben we tomtoms of een ander navigatiesysteem dat ons meestal precies bij de plek neerzet of brengt. Niet altijd precies, maar meestal in de buurt of wel precies. Een stem die ons dwars door het verkeer leidt. En zo mogen wij ook vertrouwen op de stem van God die ons leidt door ons leven als een tomtom, als een navigatiesysteem. Die ons leidt door de weg van ons leven. Abraham en Lot en alle andere mensen in de woestijn in de tijd van die 40 jaar hadden geen mobieltje bij zich waar ze even met Google Maps op konden zien welke kant ze op moesten gaan.
Ook geen plattegrond, zoals vroeger ook gebruikelijk was en je eigenlijk al bijna niet meer ziet. Gewoon een papieren plattegrond. Ook dat hadden ze toen nog niet. En toch wisten zij de weg, want God zelf leidde met zijn stem het volk door de woestijn. En na vele omzwervingen komen ze dan eindelijk uit, na 40 jaar, bij het beloofde land. Het land van melk en honing. Het land Kanaan. Zomaar te gaan met een stok in je hand. Zomaar te gaan met zijn woord als bewijs. Altijd maar lopen, altijd maar hopen. Zomaar te gaan met zijn woord als bewijs. Straks wonen wij in een paradijs. Woorden die wij gezongen hebben, woorden die ook voor ons gelden. Want God heeft ons dat beloofd voor de toekomst. En dan staat plotseling het volk Israël voor de poorten van het beloofde land. En ze nemen al hun herinneringen mee, door de woestijn heen, het beloofde land in. Maar voordat ze daar naar binnen kunnen gaan, worden er 12 verspieders uitgezonden, 12 spionnen, om het land alvast te gaan verkennen. En ze plukken grote, zware druiventrossen die ze tussen zich indragen, om te laten zien dat het land Kanaan, het beloofde land, het land is van melk en honing en van druiventrossen. Maar dan slaat plotseling de angst toe, want in het land Kanaan worden mensen gezien die zo groot zijn als reuzen. En als dan de spionnen dat vertellen als ze terugkomen, worden de mensen doodsbang en zien ze leeuwen en beren op hun weg. 2 van de spionnen zeggen: wees niet bang, vrees niet, heb vertrouwen, want God zelf zal voor ons zorgen. Soms zien wij leeuwen en beren op ons pad, soms is het reëel, maar soms is het niet reëel. Soms zijn wij ons vertrouwen even kwijt. En dat is een menselijke eigenschap in de tijd van de Bijbel en ook vandaag nog steeds in ons leven. Want de Bijbel is een mensenboek, geschreven door mensen in vertrouwen op God. En ook wij herkennen ons in de mensen van de Bijbel. Geïnspireerd door de Heilige Geest die ook ons leidt door ons leven. Gelukkig blijven de verhalen uit de Bijbel steeds hetzelfde en elke dag kunnen wij er weer moed uit putten. In de laatste uren van zijn leven ademt Jezus de psalmen letterlijk in en uit. Heel Psalm 31 wordt in de laatste zin van Jezus een van de 7 kruiswoorden die Jezus uitspreekt op het kruis. Heel Psalm 31 wordt eigenlijk samengevat in een van die laatste kruiswoorden van Jezus. Vader, in uw handen beveel ik mijn geest. En bij Jezus is er vertrouwen in zijn Vader, die onze Vader is, maar die ook de Vader van Jezus is. Mijn tijden zijn in uw hand, zegt Psalm 31. Het is het beeld van de bescherming van God in ons leven. De hand van God die onze hand vastpakt, zodat wij weer verder kunnen. In deze 40 dagen tijd, in deze wereld waar angst is. Voor de toekomst, voor de wereld. Het is ook de hand waarmee God het volk Israël door de woestijn leidde. En ook Jona had in het holst van de vis, in het holst van de duisternis, woorden gebeden van de psalmen. En dan mogen wij toeleven naar Pasen, de 3e dag. Waarop Jezus op zal staan uit het graf. En zo mogen we deze 40 dagen tijd verder leven. Tot Pasen en ook verder na Pasen. Naar Pinksteren toe. Waarbij wij mogen vieren dat de Heilige Geest in onze wereld is gekomen. Om ons te helpen, te leiden en te troosten. En God is altijd bij ons en Jezus is in ons hart. Amen. Wij zingen een lied van de 40 dagen tijd, de lijdenstijd.
En dat is lied 547, de versen 1 tot en met 6. Lied 547, vers 1 tot en met 6.
Heer onze God, we danken u voor uw schepping, voor alles wat u ons elke dag weer geeft aan liefde. Heer, we danken u voor uw goedheid en uw zegen, voor de regenboog aan de hemel, voor de vogels in de lucht, voor de bloemen op het veld, voor de dieren op onze aarde, voor de zon die over ons schijnt, de maan en de sterren die onze nacht verlichten. We danken u dat u uw Zoon Jezus Christus naar ons toe hebt gezonden. Heer, wij bidden u dat wij worden vervuld van vertrouwen en vrede en barmhartigheid. Wij bidden u voor alle mensen die leven in landen waar oorlog is en geweld. We bidden u voor de mensen die geen brood hebben op de tafel. Alle mensen die dakloos zijn. Alle mensen die moeten vluchten. De vluchtelingen over land en de bootvluchtelingen. Heer, wij bidden u, ontferm u over onze wereld. Onze wereld waar zoveel oorlog is en geweld. Heer, wij bidden u, geef vrede, Heer. Geef vrede voor alle mensen. We vragen uw zegen voor ons als gemeente van Jezus. Bedoeld als een teken van hoop. Heer, in Jezus' naam bijeen. En wij bidden u voor allen die eenzaam zijn en verdrietig. Alle mensen die ziek zijn. Heer, wilt u hen troost geven. Voor allen die dierbaren moeten verliezen. Heer, wilt u hun tranen drogen. We bidden u voor hen die angstig zijn voor de toekomst. Wees bij hen. Heer, draag hen in uw liefde. U hebt uw woord gezaaid. U hebt uw Zoon gegeven voor ons. Uw Zoon die de weg van de vrede is gegaan. Het licht in de wereld. Wij bidden u dat wij Jezus volgen. En dat wij voor elkaar een lichtje mogen zijn. Om zo al iets zichtbaar te maken van uw koninkrijk op aarde. Schenk ons alles wat we nodig hebben om te kunnen leven. Geloof, hoop en liefde. Om zo onze opdracht van liefde en barmhartigheid te vervullen. Op weg naar uw toekomst van vrede en licht. Heer, wij bidden u. U kent onze zorgen. In de stilte van ons hart bidden wij tot u. Samen bidden wij het gebed dat Jezus ons heeft geleerd. Onze Vader, die in de hemel zijt, uw naam worden geheiligd, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel, als zo ook op de aarde. Geef ons heden ons dagelijks brood en vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. En leid ons niet in verzoeking, maar verlos ons van de boze. Want van u is het koninkrijk en de kracht en de heerlijkheid tot in eeuwigheid. Amen. Wordt er nu gecollecteerd? Of is dat ook hier weer? Is de collecte nu ook? Oké. En dan zingen we daarna het slotlied, lied 675, vers 1 en 2.
Aan het einde van deze dienst mogen wij gaan met de zegen van onze Heer. De Heer zegent u en hij behoedt u. De Heer doet zijn aangezicht over u lichten en is u genadig. De Heer verheft zijn aangezicht over u en geeft u allen vrede.